Ik ben Monica Jacobs. We zijn hier in Bibliotheek Arena. Wij zijn dolgelukkig dat we genomineerd zijn voor Beste Bibliotheek van Vlaanderen en Brussel. Omdat wij ook heel erg geloven in de manier waarop dat wij werken. Hoe haal jij wat in je hoofd? De bibliotheek is meer dan aanbod. Boeken, lenen en terugbrengen. Het is ook heel erg samenwerken met de wijk, met het district. Aanbod is voor ons zowel wat we in huis hebben en op plekken zetten. En daarmee willen we inspireren. Maar is ook wat er met dat aanbod gebeurt. Kijk, twee richtingen. Orenstraat. Het is een wijkbibliotheek. Dus het is een kleinere bibliotheek. Maar daar juist ligt ook de kracht van het kennen van uw publiek, het kennen van uw partners in de buurt. Dat heel goed op elkaar afstemmen, de noden voelen. Er wordt heel veel gepraat, hier komen mensen zelf mee voorstellen. Dat is wat ik eigenlijk het liefste heb, dat wat er gebeurt in de BIP, dat dat ook voorstellen en initiatieven zijn van mensen die hier komen. Zo met vrachtauto's naar de grens met die TIO. Het is de beste bibliotheek van Vlaanderen. Zo, ja. Maar wij vinden, pas op, wij vinden dat gewoon ook heel, heel fijn dat er een BIP van Antwerpen genomineerd is. Omdat, weet je, deze BIP is ook wel de uitstraling voor heel Antwerpen. Want dat is wel de manier waarop dat wij als stad Antwerpen nu naar bibliotheken kijken ook. Dus dat is echt wel. BIP Arena in Deurne is genomineerd voor Beste Bibliotheek van Vlaanderen. Helpt u de bibliotheek mee naar de overwinning? Stem tot 19 augustus op bibliotheekblad.be.